Al het werk dat wordt gedaan om het kleine meer open te houden, is ook goed voor de loopkevers. Zullen we bij de eerste beginnen? Bij de eerste. En dan moeten we hem terugvinden, want... Ja, een wit dekseltje. Ja. Een wit kapje. Oh, hier. Het staat ook daar. Dit is een valletje. Dit is een valletje. Ja. Kijk. Kun je uit mijn rugzak een glazen bakje pakken? Nou, hebben we wat? Jawel. Oh ja. Ik zie allerlei glanzends. Oh, wel wat verschillende. Ja. Ja, een mooie tuinschalebijter. De een zegt dat komt van scharebijter. Ja. Au. Oh, hij heeft jou al te pakken. Ja, ik zie het. Hij bijt. Ja. Hij bijt flink. Oeh, ja. Nou, die gaan we zo direct nog even... We hebben Stijn natuurlijk bij ons. Die gaat dat heel close-up, heel mooi filmen. Oké. Maar hij is wel razendsnel. Want hij probeert... Hij gaat heel snel. Ja. Ze hebben uitgerekend hoe snel hij loopt. De uitgerekend in kilometers per uur is 435 meter. Halve kilometer per uur. Nou, met zulke pootjes 435 meter lopen is toch een heel eind. Ja. Ze jagen s'nachts. Ja, waar jagen ze op? Op alle kleine dieren, larfjes en springstaartjes en alles wat hij tegenkomt. Maar de koperkleurige kevers jagen vooral overdag. Die weerkaatsen het zonlicht. Ja. Dus om de warmte van zich af te houden, weerkaatsen met die metaliek glans het zonlicht. En iemand die alleen maar 's nachts rondloopt, die gaat daar niet in investeren. Nee. Fantastisch toch. Nou, zullen we... Stijn, we hebben wat kevers hier voor je. Kom maar door. Ja, nou, zullen we eens kijken hoe die dat... Ik ben ook wel benieuwd hoe je dat nou gaat doen. We zullen wel snel zijn, hè? Nou, iedereen loopt 400 meter per uur. Moet ik hem neerzetten als je het aanwijst? Ja, dat is misschien wel fijn. Dan kan ik... Een momentje. En dan eigenlijk zo snel mogelijk een stap achteruit zet je. Yes. Hij blijft mooi zitten. Wat je wist of net niet? Ja, ik had het wel. Hij vraagt er meer in volgens mij. Maar hij ging wel echt. We hadden hem opgewonden. Hij zat even vast. En wat vind je zo mooi aan loopkevers? Ja, zo het karakter van die beesten. Ja, het karakter van... Elke loopgever heeft weer eigen karakter, eigen voorkeur voor het habitat. Zo veel soorten slapen zomers, maar elke soort is weer anders. Dus, ze lijken allemaal op elkaar en ze zijn allemaal verschillend. Veel zeldzame loopkevers hebben last van de bebossing. Dit is een heel speciale gele kruiper die echt van stuifzand houdt. En hier in het grensperk lijkt hij te gaan uitsterven. Gewoon een simpele reden dat er heel weinig open stuifzand is. Ja. En waarom is dat stuifzand dan zo belangrijk? Omdat hij daar makkelijk in kan? Hij verbergt zich in de stuifzand. Dus hij moet stuifzand hebben om zich te kunnen verbergen. Maar bovendien hij heeft echt heel veel behoefte aan zon en warmte.